Deze handen. Deze kleine, krachtige handen met blauw, smalle aderen, nu gevlekt door zonnejaren en dunner wordende huid, openden zich. Deze handen dansten als vlinders, hielpen het leven halen, voelden de natte warmte van een pasgeboren kind, streelden teder geliefden en droegen en verloren hun ring. Grepen vast en lieten uiteindelijk gaan. Ze legden het moederlichaam af, lieten de touwen van de doodskist vieren. Deze handen schreven woorden van verlies en verlangen, troosten, koesterden en wisten de tranen. Zijn helpers en helers. En voelden vaak meer dan het blote oog zag. Deze handen, ze vormen mijn bestaan. Post-exodus. 2 kerkbanken voor mij, bewegelijk klein kindergroepje. Grote, donkere ogen in stille verwondering. Alles is hier hoog, koud en kil. Vreemde vogels zwerven hier. De houten bank is hard, de speen in haar mond warm en zacht. Moeder zingt schuw wonderlijke woorden, met ogen zo ernstig. Jij droomt weg in een kleurige kinderwereld. Haar zachtbruine arm tilt je, behoedzaam door de vreemde ruimte, naar wereldswoede en doorstaande exodus, losgeslagen van het vaderland, als zwervende vogels op drift. Het enig houvast, dit broos eiland van liefde. Lijfelijkheid. Haar kleine lichaam ademt. De zachte geur van lobbige melk. Vol gretige verwondering groeit zij door de dagen zonder naam. Kleine handen grijpen naar de wereld. Snelle kindervoeten versnellen, verkennen. Koude stenen, nieuwe grond. Ruimte zoekt ze op. Meet haar wereld met haar ledematen. Reikt zich uit tot wat zij worden wil. Tengere schouders leren zwaar te dragen. Zij danst, zij valt, zij staat weer op. Smalle heupen ronden. Verlegen borsten zwellen. Zingend bloed vertelt een nieuw verhaal. Een zachte kracht voert zij in al haar vezels. Met elke zucht en trilling van haar lippen. In elke stap die weer iets verder gaat. Dan met huid en haar geeft haar lichaam. Zij buigt, zij barst, zij opent zich. Haar handen wiegen, haar vel houdt leven vast. Haar lijf verkent in alle vormen. Nu vertraagt haar lichaam, beweegt meer behoedzaam. Haar stem verzacht, haar adem zingt. Verhalen van vallen en opstaan, haar lijnen een passage door de tijd, met zachter ritme voor de dagen. Zij groeit opnieuw van wat zij was tot waar zij is, tot waar haar lijf de grenzen raakt en zij in volheid rusten zal. Dank je wel.